niet wateren. Dat weer voorspellen, dat is geen volgens vol. Dat blieft na de vingerwerk. Oh, zo. Hé, maar Angela. En voor een paar dagen ga ik met mijn hoedekie 3 weken aan de Lamia Maggiore. En daarna ga ik nog 2 weken naar de Toscane. Zo. Ja. Ben je all-inclusive zeker? Nee. I have seen it and I have done it. All inclusive of helemaal goed wat ze daar deed. Nee, wat jij zo dat doen? En jij? Ja. Je laat me op de camping. Back to basic. Ja, we hebben dat gedacht, ja. Van een luxe hotel met zee op zee. Naar de camping en de rolletjes scheeppapier mee. En jij dan? Jij zult wel niet weg om te kennen, ja? Nee, ja, we gaan eigenlijk nooit op vakantie, ja. Ik zei net nog tegen mijn mensen, echte Schengen is dat, ja. Vuls, ja. Ik zeg, Vuls, dit zo wordt nog eens gerecht terug zo willen. Ergens wordt wel heel lang niet meer geweest, hoor. Weet je wat dat zei? Nee, vertel. Maar die kuiken. Oh, wat een misseling, zeg. Kerels, daar ben ik van één van. Hé, wat voor hebben wij gisteren? Nee. Doe we? Die moet dus geen beter die best doen in de keuken. Dan kent de kok ook in zijn weg. Wat zei ze dan toen? Ik zag hem juistje. En toen is hij weer op een steen in zijn bed en in de tuin van ogen weg. Nee, toch. Trouwens, Ja. over de tuinman gekozen. Ik zat zo'n ongelooflijke droom. En zo'n zin in een paar glazen lekkere wien en om eens lekker van beeld te gaan. Zit je al bezat in? Nee, dat is beter voor een stuk als genoeg nee. Hoe even het nu? Zit jij bezat in? Dat is geen fijne minuutje passen. Voorzichtig, ja, het is niet een speciale hond. En weet je waarom, hè? Die wordt met iedere morgen de gezin te blijven blussen. Ja. Maar ik kijk. Ja. Zo bezingen we zetten we op wanneer een hondje de iedere dag te gezin op de bus hoort. Dat doen toch wat? Nou, deze wel. Maar de buurman heeft geabonneerd op me gezet. Ja. Maar Angela, waar ben je nu? Ja. Of je de vakantie, hè? Vertel. Ik denk dat wij op vakantie gaan. Met een busreis. Met nummer 73. Dan gaan we naar afgelegen rijden. En dan gaan we ook nog lekker 3 weken naar de Filistijnen. En dan gaan we nog lekker even chillen. In zicht. In zicht? Hoe ik ken dat in zicht? Dat weet ik nog niet. Maar die zeggen er is altijd goed weer in zicht. Hij huurt op het journaal. Ja. Maar Angela, we moesten ergens naar Italië gaan. Het is er echt fantastisch. En trouwens, je had Zeeland het jaar. Oh, ja. Als die dat sleen al doorziet, dan moest ze drukken ook. Nee, er is niks van te vertellen. Iedereen weet het al. Dat steunen we op Facebook. Oh, maar ik leer. Waarom eigenlijk Italië? Oh, Mupke, dat zal ik je eens vertellen. In Italië, daar hebben ze pas echte kerels. En dat zie je al in die auto hier. Met de linkerhand wijzen naar de meisjes. En met de rechterhand geven ze de richting aan. Ja. Hoe sturen die dan met? Ja, ik zeg dat dit een echte kerels zijn. Oh, maar ik leer. Ik
und trinken wir Bier. Ja, die Frau van ich, die wil met ons op vakantie naar Italië. Weet wel, zo'n motswievuur, dat fantastisch is. Vooral de lui. Maar ja, wat moet ik dan? 3 weken wie zo'n haan in zo'n kipcaravan zitten. Oh, dat is met de buurman. Jongen. Buurman, ga je weg? Deze doet alles. Ja, we gaan weg, we gaan op vakantie. Waar ga je hier? We gaan naar Italië. We gaan naar Italië. Die vrouw van mij die wil met ons op vakantie. Ja, want we zien het kijken, 26 jaar geleden ben ik ook op vakantie geweest. Nou, ben ik geweest. Naar Singapore. En ik kom terug van vakantie, ja. Is mijn vrouw zwanger? Ja. En een jaar daarna ben ik weer gegaan, ben ik naar Valkenberg gegaan. En ik kom terug, is mijn vrouw weer zwanger. Ja, maar buurman, dan kan je beter voorzorgsmaatregelen treffen, hoor. Ja, maar dat doe ik ook, hè. Dit jaar gaat hij met op vakantie. Ik zeg, buurman, weet je, gisteren, hè, is er mijn vrouw, hè. Ja, die is er met mijn beste vriend Jacques tussenuit gegaan, hè. Ja, die Heli. Maar ja, is Jacques dan met uw vrouw er tussenuit gegaan? Maar sinds wanneer is Jacques die de beste vriend? Al sinds gisteren, hè. Hey, is het ook even? Dit is me even helpen met een beentje doen zien of dit. Knippelig. Oh, knippelig. Dit het? Ja, nee, ja, nee, ja. Hé, buurman, nou doet die Garis niks meer. Het is goed zo. Dank je, jongens. Schatje, vergeet ze mich niet met beauty cases in een auto te doen? Biertje kiezen, al 24 koffers in een auto geduid. Moet ik die 2 smee doen ze ook nog met? Ja, dat gaat allemaal, hè. En als ik nu nog het bracht allemaal wegsmee. Helemaal niks. We zien die jongen van mij toch eigenlijk, die 2 gemis. Jongens, kom je ook in een auto zitten. We gaan zo vertrekken, want dan komen ze. Nee. Hé, buurman, hè? Heb je een slaapzak? Ik heb geen slaapzak. Heb je echt geen slaapzak? Ja, nee, ik heb geen slaapzak. Waarom? Als je een slaapzak hebt, hè? Dan moest ik een eigen lekker kopen. Jongens. Alle buurman in lijst. Ik zit in een auto, we gaan zo vertrekken. Oh, ik heb ze hier nog. Funs. Kijk eens even of ik niet een te dikke vond heb in dit kletje. Nee, dat is geen dikke vond. Luus. Oké, dat is een dikke vond, maar niet alleen een atletje. Ik wil lekker in een auto zitten. Oh, wacht. Buurman. Heb jij een plastic zak? Ik heb geen plastic zak. Ik vraag toch niet of jij een kunstgebed hebt. Ik zeg, wanneer hoor, dan ben ik lang genoeg weg. Dat er niet vallen, hè? Tuurlijk, wat een plezier. Ja, nou. En nog een gewone schat. Eindelijk. Oh, we gaan lekker op vakantie.
vakantie. Oh, dat is lang geleden. Heb je zo'n zin in, hè? Nee, ja. Hoi. En wat vind je? Heb je eigenlijk de wagen al om wat te kijken? Schat. Een auto die is juist 1 jaar oud. En dat 2 keer een goede beurt gaat. Dan heeft er vaak geen grote beurt gaan steken, man. Nou, dat klopt. Maar even hier nog niks van aan de kop vragen. Gewoon lekker even genieten. Oh, heerlijk op vakantie, ja. Ja, nou, dat is goed. Punt. Heb je eigenlijk boven die ramen ook toegemaakt? En heb je ook die achterdeur afgesloten en die vuurdeur heb je die ook toegemaakt? En het gas is stoom en als die te mol is, dan is alles stoom. Kom, voor gewoon. Even kijken of ik alles binnengejupt heb. Wacht, even alles controleren dat ik daar eens kan. De broodjes, appeltjes. We gaan rijden. Kom. Ja, waarom dat niet?
niet? Eerder stukje liquid, 2 druppels water op het angelen. Ik kreeg hem niet in één. Welke puzzel heb ze dan gepakt, kind? Ja, hier zo'n doos, zo'n grote doos met een haan erop. Laat me eens kijken, meid. Oh, god, oh god. Oh, Funs, niet giftig meer op dat kindje. Oh, meidje, pak al die cornflakes en doe die even terug in die doos. Ik moet dat straks wel allemaal opzuigen. Zeg, van wie niet dus dochter eigenlijk die intelligentie? Van mij niet, ik heb die nog. Maar, Ja? eergisteren, hij werd afgebeeld zo. En alle kindjes kosten maar tot D. En ik, A, B, C, D, E, F, G. Kunt je dat eigenlijk doen? Ja, meidje, dat kun je best zo doen, dus. Mama, Ja? gisteren, hij berekent op zo. En alle kindjes kosten maar tot 4. En ik, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Is het daarom dat ik blind ben? Ja, kindje, dat is net zo bloed, best. Hè? Mama, Ja? vorige week ja, hij was zwemmen op school. En alle kindjes zwemmen nog graag in bootjes. Maar ik heb al vleet gehad. Is het daarom dat ik blind ben? Nee, kindje, dat is best al 27 best. Nou, Ja? nog ik doe dan de iPad. Nee, niet de iPad. Hé, kindje, wacht. En we doen al dubbel, we toch niet van niks het abonnement opgenomen. Ga toen maar eens gaan lezen. Zo beter was dan iPad altijd. Hé, pap, wat is eigenlijk impotent? Staat dat in de Donald-Duck? Ja. Weet je niet, jong? Zal ik tegen zo liggen, jong. Impotent. Dat is zo net als Mikado spuren, maar dan met die korken spaghetti. En dan weet je er nog alles van, joh. Wacht maar. Ik zal ze eens gaan anders scheren, dat zijn ze net bezig. Ja, kijk, kinderen, ik heb gehoorde beuk metgenomen, hè. Hey, dat is dat Duits woordenboek en doe een Frans woordenboek. Ja. Frans. Heb je toen dat vroeger ook gehad dan? Frans. Ja, joh. 4 jaar lang heb ik Frans gehad. En niet alleen Frans. Karel, Harry, Tony, Peter van der Akkerwal. Die man van u die de 5 heel toer gehad. Hey, kijk, zoek is een leuk woord ook, hè. Zoek is op wat goedendag betekent. Zijn ze even bezig. Altijd handig. Nou, is goed, hè? Bonjour. Goedendag. Oh, zo. Dat klinkt goed. Zeg, kindje, we gaan nog een schoon woordje opzoeken. Je hebt met een letter P. We beginnen met een letter P. Gewoon nog eens gaan zoeken. Hè? Zijn ze even bezig? Ja? Kan je gaan Parfumé. Poëtief. Zo. Ons kinderen die hebben echt een talenknopper, of eens? Zeker. Oh. Oh. Papa, ik moet blaffen. Oh, rustig. Zo meteen kan je van de autobahn af. Kom van de deur, kun je de kind die plassen. Even geduld, joh. Hé jongens, dan lig je op de weg. Hou je vast. 1, 2, 3. Oh, goed. Wat wordt dat? Wat de god, hé. Ah, ja. We kunnen de politie en dan wil dat we hem volgen. Politie, ja. Zal ik hem eenmaal even hier zetten? Hij is een juist politie. Ja.
gnädige Herr, aber da drüben das Geschwindigkeitsschild nicht gesehen. Met dit tempo, ik dacht het niet, hè, joh. Papa, ik wil nog steeds plassen. Rijd ik maar even dat plassen bij de boom daar, bij die struik. Haben Sie Papiere dabei? Papiere? Die reibt sich mal mit Gras. Ausweis, aber ein bisschen Dalli-Dalli. Ausweis? Ausweis? Herr Kommissar, Entschuldigung, meine Funster sprechen nicht so gut Deutsch. Bedoelt die Papiere, die Passe, die habe ich pas lassen verlängern. Oh. Ihr Name bitte? Ich bin Herr Jansen, Fulz Jansen, ohne Umlaut. Ohne Umlaut? Ja. Aber in Herr Jansen ist doch gar kein Umlaut drinnen. Ja, Säckeschluss, ohne Umlaut. Herr Jansen, Sie haben mit 80 durch den Ortschaft gefahren. 80. Sie? 80, das ist der Rote, ich so rot mag. Also, Niki Lauda. Sie haben mit Ihrem Wohnwagen über den Parkplatz von Aldi gefahren mit 80 Kilometer pro Stunde. Pro Stunde? Nee, dat kan niet. Dat is een avond onderwegs. Wahrscheinlich haben Sie nicht bemerkt, dass Sie mit Ihrem scheiß Wohnwagen über den Schwanz von der Chevron Lassie gefahren haben. Und da ist der Herr Schimanski gar nicht erfreut drüber. Da bekommen Sie eine Büße von 5 Euro. 5 Euro. Und trotzdem bekommen Sie eine Büße, weil Ihr Rücklicht kaputt ist. Rücklicht kaputt? Rücklicht kaputt? Das haben wir nicht gewusst. Steven Beer. Want dat achterlicht, dat zal weken kapot en best wel weken maken hoor. Ik stel, dat hoeft dit moest toch niet te weten. Und außerdem bekommen Sie eine Büße, weil Ihr Gurt nicht getragen haben. Gurt nicht getragen? Gurt nicht? Da habe ich es aufgenommen, ich hätte den Stoffbinder nicht. Zeven stuk halen, moord op zijn bord. Hoe heb ik in de ene op een stel omgeet? Da kriegen wir noch veel meer Büße. Sag mal, schreit Ihr Mann immer so? Maar dat is het gezopen, natuurlijk. Alkohol, Drogen, Schnaps. Voor genoeg Beers in de kapper van. Sag mal, eigentlich stehen wir hier, weil wir auf der Suche sind nach 2 Mördern. Die suchen 2 Mörder. Für wie lange? 2 Stunden. Okay, wir tun es. Mama. Wat zit ik eigenlijk, meneer allemaal? Die naar door dat verrust op die achterbank. Dat ik dat boer de boog. En zoek nog eens een schoen boer op. Ik heb een idee of met een is. Liebe Röst. Sag mal, Herr Jansen, Sie machen mich ein bisschen lächerlich, nicht? Nee. Aber man muss ehrlich sagen, Sie haben eine richtige fette Karre. Breitreife, tiefer gelegt. Ziehhake, Stereoanlage. Audi, ne? Ja, Audi Quattro, hè? Genau. Heel uit. Aber Sie sind mit 1, 2, 3, 4, 5 Personen in Audi Quattro. Das klopft. Und Quattro, das bedeutet 4 in Italienisch, nicht? Ja, auch. So, da bekommen Sie auch eine Geldstrafe für. Das, worum das dann? Das ist nicht erlaubt, mit 5 Personen in Audi Quattro zu fahren. Da bringt mich der Klumpf. Geef u eens de papieren, dan word ik loeren tot het best maar. Mama. Ik moet Ihre Boss mal sprechen. Ik weet dat met een as. Nee, nu even niet, kindje. Please is bezig. Da, dann werde ich mit der Herr Derek mal funken, ne? Ja, funkt den mal. Ja, hier, Herr Derek, ja, hier, Harry Klein. Ich stehe hier auf der Autobahn mit einem Holländer, mit einem Wohnwagen, mit einem Audi Quattro, mit 5 Personen drin. Ja, okay, alles klar. Ja, tschüssi. Mama, ik weet het niet. Wat zegt er? Mein Boss hat leider keine Zeit. Warum nicht? Der kümmert sich jetzt um 2 Italiener in einem Fiat Uno. Und noch etwas, hä? Ja. Sie stehen hier auf einem Behindertenparkplatz. Was ist eigentlich Ihre Behinderung? Sie sind der Schweinehund, Mama, ist der Kraut. Ich kann es auslecken, Herr Kommissar. 5, 6 grazen
Alsjeblieft. Dank je, schat. Nou, rijden we weer. Zo, dat is het einde van de tunnel. Kunnen de leegte goed? Zitten die mensen op de eerste rij op? Je hebt beter zicht. Oh, Kijk het geschoen. oh, nou kijk. Oh, dat sunkje, dat cheat. Oh, en kijk zich door die zee, zo blauw. Oh, hier is waar Marie-Claire zo vol van is. Oh, Italië. Oh, kijk, dat stoplicht van de poort. Eentje zien, eentje zien. Oh, Goed dan. hey, kijk toch wat ze daar heeft. Ja. Dan kan ze ijs kopen. Ja, zit Oh, lekker. Heerlijk. Zullen we dan even zo lekker eten? Oh, heerlijk. Nou, als je dat allemaal zo lekker vindt, ja, dan komen we vanmorgen terug en dan kun je nog een keer gaan horen. Dus dat is allemaal goed tegen. Ciao, bella donna. I'm Luigi from Italy. I love you. You have a beautiful eyes and a big bottom too. Ti amo. Salute Luigi! Ciao Antonio. Hey Antonio, you have a nice woman in the heart. It's Marie-Claire. She's from the Sledal, from hell. And she has liquor on the food, she says. Where did you meet her, Antonio? She's with the bus from the Sunflower. The sunflower. Die is met de bus van de zonnebloem. Oh, Marie-Claire. Hey, hebst du chance? Ja, met een echte Italiaanse rare pizza lekker. Hey, her husband pushed her out of the bus of the Sunflower. He said, you can have her for niks. Why? What's wrong with Marie-Claire? She has sweet food, but I'm gonna marry her anyway. She has white food and you're gonna marry her anyway. Yeah, copy. You know what they say about Mary, it's an old Italian saying. And my grandfather always says, you never look in the back of a given bird. Capiche, Luigi? Hey, do you want to ride on my scooter? I'm gonna show you some nice places of Italy. Maar, dat is toch uw spel? Ja, man, en die overspel zijn er alleen maar verliezers en geen winnaars. Pap zegt altijd, meedoen is belangrijker als winnen. Oh, hi, Luigi. I am Angela Lollobrigida. And I love you too. Yes, but I'm not talking to you. I'm talking to Mr. Italian Stallion. Talking to Fins. Yes, I'm gonna buy Funs a nice ice cream om aan te lekken. Do you wanna come, Funs? Yes, I wanna go. Hey, geschuld. Dikke boot, dit moet naar Italië. De pik doet altijd weer. Ik wil je weer terug naar hier. Jongens, gaat je met mama met een ijsje eten? Jo. Ciao, ciao. Die doet wonen in Rome, vroeger ze komen met z'n drie of met z'n twee. Doe die spaghetti maar van smaken, maar we nemen
Oh, dan weet toch niet of het eten dan een beetje lekker is, hè? Nee, ik las alleen maar shawarma. Met de Camaro Nationaro doen we blazen voor een weekendje of 2. Natalië, lekker zitten met Chianti, wijven kijken met je klitsen in de zee. Natalië, pasta vreten, knoflook scheten, hemdig zweten aan de dunne op de plee. Ja, we gaan daarvan genieten, zonder frieten, zonder puree. Maar dat bier is niet te zuipen, dat nemen we zelf ons mee. Voor mij in Italië dit jaar.